the name of Jesus, enemies defeated. And we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Maak groot onze God, zing met mij, maak groot onze God. Zing, want hij is groot, zo groot onze God. Maak groot, maak groot onze God. Zing met mij, maak groot onze God. Zing, want hij is groot, zo groot onze God. We zingen Allerhoogste Heer, Allerhoogste Heer. U bent waardig, waardig onze eer. Kom, zing met mij. Zing met mij, maak groot onze God.
hij door naar... ja. Ja. Man, Joost, zou openen. dat is, weet je, dat stuk van... Ja? Ik heb het niet duidelijk in de papierment. Oké. Dus zal ik alleen maar die Kigrandi staan Ja, zingen is en dan goed. gaan we naar Engels of zo. Is goed. Ja. Komt goed. Misschien moeten we samen vragen. Chapu samen mannen. Wat nu? Chapu samen mannen.
Boa noite. Primeiramente, por mais que nós abrimos, me quero apontar por ele para não por bem dilante, bem sinto que mais dilante. Você está muito ouvindo para trás, me que dilante. Ja, dat jullie ietsjes voorkomen zitten. Ook mensen uit Tilburg. Ik zal vertalen of de mensen alsjeblieft naar voren willen komen zitten, want we zien helemaal niemand. Ja, dat trouwens dan mira doorheen. En dat is wel zo veel gezelliger natuurlijk. Om samen te loven en te prijzen. Amen. Nós também abrimos. Se nós durmos por lá para nós abrir, na referência ao nosso Senhor. Aleluia. Tata Santo nos chamamos danke, Senhor. Danke para a noite aqui, com a noite tremenda de alabança e adoração na voz, Senhor. Nós agradecemos de ter coração, oh Deus, como por atrás nós aqui não. E conjuntamente nós alabamos, Senhor. Assim por nome grande a noite. Tata, danke pelo privilégio que nos tem para nós adorar e glorificar o Senhor. Tata, nós agradecemos para o momento aqui, Senhor. Nós agradecemos para tudo que há também hacia a noite de nosso coração. Tata, em nome de Jesus. Tata, nós pedimos para pôr o ángel rundo na lugar aqui em nome de Jesus. Tata, nós pedimos para que cada de nós awe de precioso nome de Cristo Jesus. Amém. Goedenavond, lieve mensen. Mijn naam is Jos. Ik mag hier vanavond de aanbidding leiden. Ik kom uit Nederland, dus ik kan geen papierment toe. Maar ik wil broeder Donald danken voor de opening en het gebed. En het zal tot dezelfde God zijn natuurlijk. We zijn dankbaar dat we hier mogen zijn. En deze unieke samenkomsten mogen organiseren hier op het eiland. We beginnen met Blessed Be Your Name. Ik wil je uitnodigen om te gaan staan ter ere en glorie van zijn grote naam. En de zegen die wij ontvangen hebben van de Heer mogen we terugsturen naar de Heer om God te zegenen. Amen. Voel je vrij vanavond om te klappen, om te springen, om te dansen. Van mijn part ga je salto's doen. Als het maar is ter ere en glorie van zijn grote naam. Amen. Ik zie al mensen die beginnen te lachen. Voel je vrij, voel je vrij. En laat je vooral horen. Laat je vooral horen. Blessed be your name. Blessed be your name in the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I'm found in the desert place, though I walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, blessed be your name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name when the sun shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name on the road marked with suffering, though there's pain in the offering. Blessed be your name. Oh, every blessing you pour out, I'll turn back to praise.
the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Sing with me. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You give and take away. Laat je horen. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be. Nog één keer. You give and take away. Thank you, Jesus. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be. Oh, blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name. Hallelujah. Hallelujah. Oh. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Ik hoor jullie niet. You give and take away. Amen. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be your name. Hallelujah. Hallelujah. We prijzen zijn grote naam. Het volgende lied is in Jesus' name. In Jezus' naam. Het lied is een strijdlied. Dat Jezus onze omstandigheden ziet en weet waar we doorheen gaan. En ons nooit in de steek zal laten. He has overcome. Yes, he has overcome.
God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. Whoa. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, carrying our shame. He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will live, I will not die. I will resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am here in Jesus' name. Klap maar mee als het lukt. In Jesus' name. God is fighting for us. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout out like to hold it. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out. Nog één keer. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. Amen. And we will shout it out, shout it out. I will live, I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Oh, oh. Oh, Vader, dank u wel, Heer, dat we hier mogen zijn in Jezus' naam. Heer, niet zomaar om liedjes te zingen,
Maar om krachtig, Heer, om krachtig. Yes. Heer, u te loven en te prijzen, Heer, omdat we weten uit ons eigen ervaring, Heer, dat u groter bent dan de omstandigheden. Vader, dank u wel, Heer, dat u meerdere van ons hebt gered uit de duisternis. Heer, uit verslaving, uit depressie. Vader, uit oude patronen, Heer, waar het verleden, Heer, aan ons bleef trekken, Heer. Maar u heeft hem vrijgezet in de naam van Jezus, Heer, om kinderen van de Allerhoogste te zijn. Want u bent een goede God, Heer. En uw liefde, Heer, drijft alle angst uit, Heer. Wees welkom met de kracht van de liefde van uw Heilige Geest vandaag, Heer. Heer, om te doen wat wij niet kunnen, Heer. Elkaar zegenen, Heer. Elkaar vrijzetten in de naam van Jezus, Heer. Om u te loven en prijzen om wie u bent, Heer. Dank u wel, Vader, Heer, voor uw krachtige aanwezigheid. Raak aan op dit moment, Heer. Opdat we vrij zullen zijn van de zorgen van afgelopen week, Heer. Los kunnen laten wat ons probeert vast te houden en tegen te houden, te blokkeren. Om u te prijzen, te loven, overal waar we komen. Want u bent een goede God. We loven u, prijzen u. Oh, God is fighting for us. Pushing back the darkness. Lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it, oh God. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out. One more time, one more time. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, hey, shout it out. Laat je horen voor de Allerhoogste Heer. Halleluja. Oh. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. U bent een grote God, Heer. Oh God, Hij is groot. Dank u, Jezus, voor uw krachtige aanwezigheid. Halleluja. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all we see how great is our God. Sing with me, how great is our God. Sing with me, how great is our God, and all we see how great is our God. Name above all names, you're the name above all names. You are worthy of our praise. And my heart will sing, how great is our God. Y gran, mi Dios da, vacante y gran, mi Dios da, tú lo miré, y gran, mi Dios da, y gran.
maar groot, onze God. Zing met mij, maar groot, onze God. Zing, want Hij is groot, zo groot, onze God. Maar groot, onze God. Zing met mij, maar groot, onze God. Zing, want Hij is groot, zo groot, onze God. We zingen Allerhoogste Heer, Allerhoogste Heer. U bent waardig onze Heer. Kom zing met mij, maar groot, onze God. We zingen Allerhoogste Heer, Allerhoogste Heer. Oh, u bent waardig onze Heer. Zing met mij, kom zing met mij, maar groot, onze God. Allerhoogste Heer, Allerhoogste Heer. U bent waardig onze Heer. Kom zing met mij, maar groot, onze God. Singing majesty, majesty. Your grace has found me just as I am, empty-handed, empty-handed, but alive in your hands. Oh, we're singing majesty. Oh, majesty. Forever, forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. Oh, we're singing majesty, majesty. Your grace has found me just as I am, empty-handed but alive in your hands. Oh, we're singing majesty, majesty. Forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Sing with me. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. I'll give it up for the Lord God, Lord God Almighty, voor de Allerhoogste Heer. Oh, we praise. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. We loven uw naam, o Jezus. We danken u, Jezus. We bedanken, Señor. We danken u, Jezus, voor vriendschap, voor broeders. Zoals we de Jos en zuster Geertje. We bedanken voor Romanen, wanneer Jos en Geertje Sukasa. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus, voor de roeping over hun leven. Dank u, Jezus, voor een man die van alles heeft meegemaakt. Een man die afgewezen is door de mensen. Afgewezen om verschillende redenen. En dat hij nu geaccepteerd mag zijn in het lichaam van Jezus. Als een man van God. En we danken u, Heer God, voor zijn leven. We danken u dat hij ons iedere keer weer kan zegenen. Met een hart, een eenvoudig hart die alleen maar u wil loven en prijzen. Met een verlangen om u te dienen, o Heer. En Heer God, daarom vandaag als gemeente willen wij hem zegenen. Terwijl hij voorgaat, Heer God, in het woord en ook in het doorgaan met zingen en uw naam te prijzen. Zeg we danken, Señor, para Dios, Señor. Dank por su vida, dank la wadure chasafi chiquito. Pero ko abo, Señor, Dios se llamele. Y ko abo den culpa de Cristo, abo de ponerle na el lugar ko abo que pa eting. Dank Señor, pa llamada de bajerche y de su vida. Dank por junto con nang, Señor. Y dank con nos por brasanang y bisanan aan de parte de nos. Heer God, ik heb zo'n gevoel van liefde voor deze broeder. Zo'n respect voor hem, o Heer. Zo'n respect voor hem, voor waar u hem gebracht heeft. Zo'n respect, Heer God, voor zijn getuigenis. Maar gewoon voor zijn liefde voor u. Als ik met deze man praat en Heer God, hij houdt van het leven. U heeft hem leven gegeven, halleluja. En u heeft hem leven lust gegeven, Heer God. Alles wat Satan wou vernietigen in zijn leven, heeft u, Heer God, goed gemaakt. Heeft u, Heer God, hem op weg gebracht met u. En we danken u vanavond dat we weer mogen genieten samen met hem. Dat we weer mogen luisteren straks naar wat u op zijn hart heeft gelegd. Dank je, Señor, por lo que va a poner arriba yo su corazón para compartir con nos, Ave. Dank je, Señor, que nos por bendicionele. In de naam die data die u, Espíritu Santo. We zegenen je broeder. En wij zien God grote dingen door jou doen. Zelfs als je naar Aruba ook gaat straks. De komende dagen. Dat God je zal blijven gebruiken. In heel Nederland. Wil je dat je hier een familie hebt. Wil je dat je hier mensen hebt die van je houden. En dat je een plaats hebt hier bij ons op Curaçao. We zegenen jou in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige. We zegenen Geertje. We zegenen jullie bediening. En we zegenen dat je Heer mag loven, blijven loven en prijzen. En zijn naam groot maken. Halleluja, fuerte aplauso al Señor. No sigue la voz, Señor. Dat was even onverwacht. Maar prijs de Heer. Na mijn verslaving, na mijn bekering is natuurlijk heel veel vreugde teruggekomen in mijn leven. En ik zie dat sommige mensen aan gaan zitten, maar dat gaan we gewoon niet doen. Want vanavond is een Zumba-avond. We gaan fitnessen vanavond. Amen. Jullie zijn net zo enthousiast als ik. Het volgende lied is Ik zal opgaan naar Gods huizen. Dat is een medley. Dus ik wil je vragen om natuurlijk weer in actie te komen. Je mag bewegen. Je mag zelfs een, hoe noem je dat? Polonaise doen. Voel je vrij vanavond. 1, 2. En ik zal opgaan naar Gods huis met gejubel en gejuich. Ik zal komen in zijn hof met lof. Ik zal eren onze Heer die mijn dagen maakt. Ik ben verheugd, want Jezus maakt mij blij. Ik zal opgaan. En ik zal opgaan naar Gods huis met gejubel en gejuich. Ik zal komen in zijn hof met lof. En ik zal eren onze Heer die mijn dagen maakt. Ik ben verheugd, want Jezus maakt mij blij. Jezus maakt mij blij. Oh, Jezus maakt mij blij. Ik ben verheugd, want Jezus maakt mij blij. Jezus maakt mij blij. Oh, Jezus maakt mij blij. Ik ben verheugd, want Jezus maakt mij blij.
Dit is de dag die de Heer ons geeft, die de Heer ons geeft. Wees daarom blij, wees daarom blij en zing verheugd en zing. Dit is de dag. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verheugd. Dit is de dag, dit is de dag die de Heer ons geeft. Sakita edia traba Señor, traba Señor. Día de alegría y de gozo, y de gozo. Sakita edia traba Señor, día de alegría y de gozo. Sakita edia traba Señor. God is goed. Ja, God is goed. Ja, God is goed. Ja, God is goed. God is goed voor mij. Wat je bent doen. Si Dios está bon. Si Dios está bon. Si Dios está bon. Dios está bon. Ja, ga doen boem. Ja, Gadobu. Ja, Gadobu. Ja, Gadobu. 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 God is goed voor ons, amen. God is zo goed. Volgende lied is een lied wat komt voor de preek. Het korte preek, het gaat over Gods adem. Het gaat over you give life, you are love, you bring light to the darkness. You give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. En dan komt het, it's your breath in our lungs. En het thema van vanavond is take a deep breath. Let's take a deep breath. Dat we even op adem mogen komen. Nou, dat gaat natuurlijk niet met al die polonaises en die medleys. Maar straks mogen we even op adem komen. Dat God tegen ons gaat spreken. Daar mogen we vanuit gaan. Want hij spreekt door zijn mensen heen. Hij spreekt door de muziek heen. Hij spreekt door het samen zijn heen. Oh, God is zo goed. Hij geeft leven. You give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope. You restore every heart that is broken. Great are you, Lord. You give life. You give life. You are love. You bring light to the darkness. You give, oh, you restore. You restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. You give life. You give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope.
Praise you, Jesus. And all the earth, dat is iedereen. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Sing, great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Come on. Great are you, Lord. All the earth. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. One more time. All the earth. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only, God. Great are you, Lord. Great are you, Lord. En dit is misschien een mooi, goed moment om te aanbidden. Kan iemand dat in het pavement vertalen? Por favor, que tenemos un momento para nos por adorar, Señor. Dat we onze lofprijzingen naar boven richten op dit moment. Para nos dirigirnos a alabanza arriba Dat je hart uit naar de Allerhoogste Heer. y expresar o corazón a nos, Señor. Wees niet beschaamd. No siente vergüenza, Draag geen schuld. pues no tiene un debe. Want Hij heeft ons bevrijd. Mas ella líbranos. Dus voel je vrij om Hem te loven en te prijzen. Sentimos libre para alabar, Señor. Oh, dank u, Vader. Oh, we Señor, oh Dios. Dank u voor uw genade. Dank u voor genezing. Dank u voor heling. Dank u voor visite. Dank u voor het samen zijn. Heer, dat we nooit meer alleen zijn. Want u bent de grote God, Heer. We prijzen u. In our lungs, so we pour out our praise, pour out our praise. It is your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your praise, it's your praise in our lungs, so we pour out our praise. Oh yes, we pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only, God. Dank u, Vader, Heer, voor ieder die hier is. Wellicht kan mijn broeder even in het
in het papiament even een gebed uitspreken over de komende woorden die worden gesproken. Dat je de preek gaat zegenen in het papiament, als je dat kan. Ok. Tata Santo, nos llamamos danke, Senhor. Nós te pedimos no momento que Deus para bendicionar a palavra não está ser papial, Deus, no momento na aqui. A palavra não está vindo do trono, Senhor, e agora poner a tabla de coração de Deus. Senhor, nós estamos agradecidos pela palavra não aqui, que não por penetrar dentro de nosso ser. E não por esse minha aí por vir pralo grande que lo planta fruta, que lo saca fruta no seu tempo. Danke, Senhor. Danke pela palavra aí. In nome de Jesus. Amen. Halleluja. Je mag een moment plaatsnemen. Je mag natuurlijk ook blijven staan als je nog heel fit en jong bent. Zoals ik. Is er iemand van het geluid? Want deze speaker... Oké, dankjewel. Dank je, maakte heel veel lawaai. Oh, nou zie ik dat er mensen in de zaal zitten. Prijs de Heer door het licht. Oh, mi pomira ko ting hende ding sala. Dank je, Senhor. Oké, je gaat me vertalen vandaag. Oh, dankjewel. Dat wist ik niet. Prijs de Heer. Zullen we de Heer een groot klapoffer geven voor? Dus moet we Zo krachtig. Grand applauso. Het is zo bijzonder, want we hebben een drukke week achter de rug. Dat is een peculiar, so nos ting simang asina druk trasilomba. En het is warmer dan ik gedacht had. Ita mas calor como pensa. En ik word aangevallen door allemaal mosquito's. Y me word atacado de jeng sangura. Door mijn zoete bloed. Door die mijn sanger zoet. Dus dan word je een beetje ontmoedigd. Dus wat er een tiki descuracha. Maar zodra we beginnen met lofprijzing, pero maneros começa com alabança, dan is adoração. alles vergeten. Amen. Turcosta word lubida. Oké, 3 mensen zijn met mij. 300 sota com mi mamira. Ja, dat is onze God, hè. Esse é nos Deus. Wij kunnen ons vaak focussen op de omstandigheden. Nós focamos op een situatie. Maar ik weet niet hoe vaak God in zijn woord zegt, roep mij aan. Pero hopi be Deus tapi sa yamami. Focus je op mij. Buta po foco di ba ami. Heeft er nog iemand last van? Tiene last dia Oké, gelukkig 1 persoon, ja. Het thema is let's take a deep breath. Het thema talaga nos tuma Even op adem komen. Allo respira profundo, juist. En ik moet even op adem komen. Ik ben inmiddels 55 jaar. Meeting ko bira Rosea, was 55 anos meeting. Getrouwd met een vrouw die 12 jaar jonger is. Ko kasagong mucho mo ko ta just 2 anos. Ik had veel wijzer moeten wezen, want ik kan haar niet bijhouden. Maar dat is mijn trots. Pero tami orgullo. Je mag hier komen staan. Ja. Ja, alsjeblieft. Ik hou ervan als we gewoon samen. Dan sta ik hier niet alleen te shaken. Even op adem komen. We hebben 2,5 jaar achter de rug. 2 anos tras de lomba. Wat best pittig is geweest. Guta opi pittig, guta opi fuerte. COVID en corona, hoe je het allemaal mag corona. noemen. Stormen zijn er voorbij gekomen. Storm na passa. Wellicht is het goed om even op adem te komen. Ita bom pa bini kuntigi Rosea. Maar wat heb ik gemerkt? Wat heb ik gemerkt? Lo que mais repara. De kerken geven juist vol gas op dit moment. Que a igreja não duna gas fuerte. We gaan profetieën uitdelen. Nós estamos com essa parte de profecia. We gaan mensen in de bediening zetten. Nós estamos poniendo in ministerio nang. We gaan 17 evenementen organiseren op 1 dag. Nós está organizar evenemento nang 7 evenemento de dia. Jij kan goed profeteren, kom profeteren. Jij, Abo profetizar, bim profetizar. jij kan goed spelen, kom spelen. Abo ta toca guitarra, bim toca guitarra. Maar ik geloof dat het tijd is eigenlijk om even to take a deep breath. Tá tempo para tu montigue Rosea. Even op de plaats rust. Para tu montigue tranquilidade. Wat is er allemaal gebeurd de afgelopen tijd? Kiko passa, é tempo que passa. Het is net alsof je in behandeling komt. Também coisas que pode ter tratamento. Ik ben natuurlijk een groepswerker bij de Hoop GGZ, verslavingszorg, christelijk. Mita trade grupo da de Hope, kuta atende ko adicto nang. Maar zelf heel lang verslaafd geweest en ik kom uit de storm. Pero mita bata adicto ko sali for di storm. En het is belangrijk dat je tot rust komt. Ita importante pa bobing tranquilidad. Want dan pas kan je aan een stevig fundament bouwen. Amen. Paso asina construir foundation fuerte. En dat heb ik heel lang niet gedaan in mijn leven. Esse minoasi pompari tempo.
Maar toen ik bij de hoop kwam, kreeg je bepaalde teksten naar je hoofd geslingerd. Pero ora kung mabini na do hope, may yung pari teksto. Als je te druk was, dan zeiden de mensen, maar de Heer Jezus zegt, I ora ba ta hopi druk, inen na tabisa, Jesus tabisa. kom alle tot mij die vermoeid en belast zijn en ik zal je Rasan turo comprende. rust. Ik zal je rust geven. Milo do nabu paz, En eigenlijk tranquilidad. verlangde ik daar heel erg I naar. amita ba ta desea esse, Maar ik was hopi. zo moe van het leven. Ita ba ta sina cansada de vida. En wat blijkt? En wat blijkt? I kiko asosode, Niet alleen verslaafden hebben er last van. pero no solamente adicto na ting molesta di esse, Van de red race. di agitación. Altijd maar doorgaan, doorgaan, I doorgaan. sempre by door. Oké, ik moet uitkijken dat ik niet te veel uitweid. Mitigo wapa mino wake af hopi. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. Tabo rosea de nos longenang esse nos da dona alabanza nabo. Dus we prijzen vanuit de adem die God ons gegeven heeft. E nós alaba Deus di rosea ko eta dona nos de nos longnang. We leven vanuit de adem die God ons gegeven Nós ta heeft. biba di rosea ko Deus ta dona nos. We praten vanuit de adem die God ons Nós ta gegeven papia heeft. door di rosea ko Deus ta dona nos. We slapen zelfs vanuit de adem die God ons Nós gegeven ta heeft. drumi tambe ko rosea ko Deus ta dona En nos. sommige mensen maken er zelfs geluid bij. E tem gente dan ko ta asa sonido ran da drumi. En ik heb ooit geleerd van een profeet. Mas sim bedi profeta. Die zei dat wij zelfs in onze slaap de Heere prijzen. Ku hasta de nos sonho nos ta alaba Deus. Ja, hè? Yahweh. In onze Amen. slaap zeggen. Kan ik niet bijbels onderbouwen, maar ik vond het wel mooi gevonden. Mino por busquele of no te para den texto, pero ja, mas eu great. Over bijbels onderbouwen gesproken, we gaan naar Genesis 2 vers 7. Nós também na Gênesis 2. En ik had de teksten doorgegeven. Toen maakte de Heer God de mens. We kennen dit stuk allemaal. Hij vormde hem uit stof, uit aarde en blies hem levensadem in de neus. En zo werd de mens een levend wezen. Genesis 2 vers 7. Ja. Tu niet een Bijbel papiamento para mim? Voilà. Ja, voilà. Wacht even, Jos. We hebben tijd. Genesis 2. Genesis 2 vers 7. En blies hem levensadem in de neus. Ja. E ora Senhor Deus a forma hende for di terra, ela supra rosea den suna nishi e asina hende ahanya bida. En zo werd de mens een levend wezen. We zien hierin, we kennen het natuurlijk allemaal, maar ik wil de preek even bijbels onderbouwen, dat God ons, de mens, gemaakt heeft met als basis, in de basis levensadem van God zelf. Que Deus atra hende, pero ku e base ku for di rosea ku ela pone ding nos. We springen gelijk over een ander gedeelte in de Bijbel. Nós tabula by outra parte den Bijbel. Ezekiel 37, vers 1 tot 10. Ezekiel 37, 1 tot 10. Die kennen we ook allemaal. Toch, zus? Heel bekend. Een dal vol beenderen staat hier. Ik ga hem niet helemaal voorlezen. Dat is te veel voor in het Nederlands. Maar het wordt wel voorgelezen in het papiermens. Ja. 1 tot en met 10. Ja, okay. Senhora poderá de mim. Su espírito abai comi e apone-me de valle yen de hueso. Ela laga mi cana rondou de nang tur caminda de valle. Mas já hopi hueso mes tabata plama tur caminda. Nan tabata seco. E ela pone-me hende, of ela puntrami hende. E hueso nang aqui lo por biba atrobe. Me a contestar, Senhor Deus, esse bo soposa. E ora ela bisa profetizar contra de hueso nang aqui, bisa nang hueso seco nang, escucha lo que Senhor ta bisa. Essa aqui ami Senhor Deus ta bisa. Lo mi duna boso rosea de vida, boso lo biba atrobe. Lo mi tapa boso ku e cabuia de músculo e carne, fura boso com cuero e duna boso rosea de vida.
Assim na bosolo biba atrobe e reconhecer que tami ta Senhor. Tot 10. Tot en met 10. Ok. Minha profetizar maneira a encargar-me. E assim na minha comissão, por atender sonido. Eu isso não a comissão move e a pega na outro, cada na seu lugar. Minha mira com na queda tapar com cabuia de músculo e carne e a queda furar com cuero. Pero ainda não estava tem vida de nan. E ora ela bisami, papia curoceia de vida, rende, profetizar e bisa roceia de vida. Essa que tá lo que Senhor, mi Deus, tá bisa. Bem for de quatro direções de viento e supla de curva ng mata aqui, de maneira que não tá viva a trobe. Minha profetizar maneira a encargar-me e roceia de vida a drentanang. Nang a viva a trobe e a lanta para. Dapat exército demasiado grande. Yes, dankjewel. In het Nederlands heel in het kort, deze profeet Ezekiel kwam in een dal. In een dal staat vaak voor een minder fijne periode. En dan zag hij allemaal dorre beenderen liggen. Ik ga even een samenvatting geven van wat je net gelezen hebt. Allemaal dorre beenderen liggen. Dus er staat niet alleen beenderen en ook geen geraamtes, maar losse beenderen, los van elkaar. Er is wanorde. En er staat ook dorre beenderen, dus droge beenderen. Dus in principe kun je er geen... De huismoeders weten dat, geen soep meer van trekken, toch? Er komt geen smaak meer vanaf. Ze zijn dor en dat is eigenlijk ook wat hier aangeduid wordt. Dor en droog, er is niks meer in. Dood, dood, dood. En zo kan het ook, zo was het in mijn leven. Dood, dood, dood. Ik heb mezelf bijna dood gerookt, maar ik leefde ook niet. En je kan het zeggen... Oh ja, sorry. Oh, assim na também estava de minha vida, me estava seco. E zelfs assim na seco door die huma opi. En uiteindelijk is de wereld ook als het ware dood, geestelijk dood. E assim o mundo também está espiritualmente morto. Door de zondeval is de geest dood gegaan. Door de pica o mundo abai amuri. En is er een wedergeboorte nodig om je geest weer tot leven een nieuwe geest te krijgen. Een wedergeboorte. E Deus quer para nós renascer de novo, door dit incarroceia novo de nós. En het mooie is dat Ezekiel de opdracht krijgt om te profeteren over deze dode beenderen. E da great Ezekiel aan opdracht die Senhor por papia na eweso morto ng aki. En God blaast zijn adem in deze E beenderen. Deus assupla su roceia ding eweso morto ng. En deze beenderen komen niet alleen tot leven, E na não bini solamente na vida, maar er komt ook orde in de zaak. pero também abin ordo de na costa assunto ng. Structura. Dus er wordt opnieuw gebouwd. Die palavra ser edificar trobe. En uiteindelijk staat er dat ze kwamen tot leven en gingen op hun voeten staan, een onafzienbare menigte. Nang lanta para in forma multitude grande. Ik ben even snel doorheen gegaan, maar deze dorre beenderen hadden adem nodig, de adem van God. Pero ewesu seco na kita patatimes de roceia de Deus. En de vraag is natuurlijk in hoeverre leeft. Ik speel altijd. Ik ga misschien wel eens op het randje. In hoeverre leeft het lichaam van Christus nog? E pergunta tá com largo curva de Cristo da Biba. Waarom? Fantastisch dat jullie hier allemaal zijn. Great ko sa turta kinang. Maar waar is de rest? Pero onde el resto tá. Oh, die zijn bij die andere alabanza natuurlijk. Pode ser nada nem outro alabanza. Maar als we kijken in Nederland waar we dienen, de kerken zijn nog steeds half leeg. Pero aí se boak na Holanda o caminho da ministria também tá mitar baixi. Ontmoedigd door de omstandigheden. Descorajado door de situação. Mensen blijven thuis. Ainda não te queda casa. En de kerken zijn gelukkig de straat op gegaan. E dank Deus igreja na Bairibacaya. Maar ik geloof dat de kerken een periode nodig hebben om opnieuw opgebouwd te worden en dat er leven ingeblazen mag worden. Pero que um período também caminho com igreja na tawaro rebiba trobe e roceia novo tá ser suplade nang. Het woord adem wat hier wordt gebruikt en de andere vertalingen geest. Palavra roceia com kinanta waro bisata spiritu. Komt van het woord ruach. De meesten weten dat. Palavra ruach. Wind, adem en geest. Viento, roceia adem en geest. E spiritu. Dus niet earth, wind en fire, maar wind, adem en geest.
Als je kijkt dan in het fysieke wat er gebeurde. Se buwagi parte físico lo que tá passa, De kerk werd enigszins uitgedaagd en uitgeput. bota mira ko iglesia tá wordo minasa e tá cansa De afgelopen jaren. e último ano nang. Maar dat kan ook in uw persoonlijke leven Pero gebeurd também zijn. porta de movida espiritual. Weer een mondkapje op. Mondkapje trobe, Weer in quarantaine. a trobe na quarentena, Weer een vaccinatie. a trobe vaccin, Weer thuis blijven. a Weer trobe que da werken. casa, Enzovoorts, enzovoort. etc, etc. Je kan aardig ontmoedigd worden. Bo por wordo descurajar facilmente. Je kan aardig uit het veld geslagen zijn. Bo por wordo descurajar Maar ik facilmente. stel u een vraag vandaag. E aumenta a sua pergunta. We zien iemand liggen langs de weg en die is op de een of andere manier gewond. Beweeg niet. Se botar passe, botou então wende eridar, canti caminha de uma ou outra maneira, não está movendo. Wij passen eerste hulp toe. Wat doen wij? Kiko nos dá assim, Mond-op-mond beademing, hè? nós temos a cirurgia boca para boca. Als het goed is. Cita, assim. En dat is ook nodig, want mond-aan-mond beademing wordt genoemd reanimeren. Esse está necessário, passou boca a boca, respiração tá reanimar. En reanimeren betekent eigenlijk reactiveren. E reanimar que men reactivar. We proberen het lichaam te reactiveren No, met stop. zuurstof. Nós está puro para reactivar e culpa com zuurstof, com Hoe belangrijk is zuurstof? com importante tá oxígeno. We kunnen 40 tot 80 dagen zonder eten. Nós porque 40 até 80 dias sem comer. Ik weet niet of ik dat kan, maar dat wordt gezegd door de wetenschappers. We kunnen 3 tot 10 dagen zonder drinken. Nós porque 3 de 10 dias sem beber. Maar hoe lang kunnen we zonder zuurstof? Pero quanto dia nós porque sem oxígeno? Ik denk ik een halve minuut. Pode ser metade minuut. Maar andere mensen kunnen meia langer. hora. En de mensen die bij zee wonen, die als kind getraind zijn om te vissen onder water, die kunnen veel langer onder water. Pode ser isso não que também bacante lamang, como de trein para pescar, porque é mais Maar largo. zuurstof is van levensbelang. Que men die oxígeno tá ook importante para nos vida. Persoonlijk loop ik nog steeds bij de fysiotherapeut. Persoonlijk loop ik nog steeds bij de fysiotherapeut Personalmente, me tá na fisioterapeuta, né? om te herstellen van COVID. Para o herstel door de COVID. Want 2020. Passou de 2020, En ik had last van mijn longen. me dava dat ding last in mijn pulmão nang. Zuurstoftekort. Zuurstof, oxígeno, Dus ik moet oefeningen doen. me será assim certo En exercício daarna nang. moet ik rust nemen. E depois me será descansar. En dan krijg ik een hoe heet dat? Saturatie. E me dá Meter aan mijn vinger. En er wordt mijn saturação. zuurstof gemeten in mijn bloed. E depois então mide mi oxígeno. En nog steeds kom ik zuurstoftekort en moet ik langer tot rust komen om op te herstellen. E assim ainda mi oxígeno tá above, dus me será relax. Ik heb er een videootje over. Ik weet niet of dat gaat lukken met dat Me videootje. tem vídeo, me tá espera com nos popacele. Met geluid was dat. Dat is heel belangrijk. Ding sonido. Laten vertellen. Dit is Geertje. Die meneer deze zijn Spaanse water uit me laten vertellen. Dit is Geertje. Ja. En dan gaat de zon tegemoet. Dat is een heel mooi beeld. En met gemak heb ik deze klim gedaan. Ja, dat was pittig. Maar is weer een stap verder naar herstel. Ik weet niet of je het goed kon horen, maar ik was eigenlijk alleen maar aan het hijgen. Ik was alleen maar aan het Minusasi hijgen. para atender por, pero me dava tá hey hopi. Dit was de Tafelberg die we Is ik- beklommen hebben. Essa aqui tá Tafelberg, quando nós sabemos subir. En ik met mijn grote mond, ja, ik ga wel mee. A mim com minha boca grande de IC me dá daarbij. En de dames gingen als hoe noem je dat? Berggeiten naar E boven. damas na subir bij maneira cabrito. En ik sukkelde er als een oude man achteraan. E a mim que era cirkel para trás, mas homem bio. Maar ik merkte hoe hoger we kwamen, hoe minder zuurstof ik had. Então mari para com mais alto me chega, mas menos oxígeno me tem. Ik moest bijna gereanimeerd worden. Me será quase word reanimar. Dus COVID heeft een aanslag gepleegd op mijn gezondheid. Que mijn COVID afectar mi saúde. Maar eigenlijk ook op het lichaam van Christus. Pero também riba é culpa de Cristo. Als jij me wil helpen, Tabdiel. Met een G.
Want ik moet een stukje overslaan. Wie mensen pas upida. Itabula umpida. Is er wel genoeg zuurstof in het lichaam van Christus? Tem suficiente oxígeno de corpo de Cristo. En zuurstof, E oxígeno, adem van God, rocea de Deus, staat gelijk aan het woord van God. tá pareu de palavra de Deus. Het woord van God wat leven brengt. E palavra de Deus que está recebida. Want in 2 Timotheus 3 vers 16, De promete Timóteo, er staat alles wat de schrift zegt is door God geïnspireerd. tu lo que palavra também wordt inspirado de Deus. Inspirado. En dan gaat het over, want het woord spirare betekent inblazen of uitblazen. E palavra inspirar of respirar Sorry, inblazen of inademen. ta hala rocea ding of saca rocea fo. Dus het woord van God is geïnspireerd, ingeblazen door God. Que me palavra de Deus wordt suplado de Deus. En we hebben geleerd als God zijn adem in ons blaast, in onze neus in dit geval, E nós assim agora Deus supla su rocea de Dan komen wij tot nós leven. nós tá vindo na vida. niets kan ons dan stoppen, dan komen we tot leven. E nós tá vindo na vida. En vandaag is ons gebed dat God zijn leven in ons blaast, in het lichaam van Christus. E Amen. a nossa oração para Deus por supla su rocea de nós. Amen. Het is niet zomaar iets. E não tá algo assim, né? Deze week ben ik 3 keer naar de gevangenis geweest. Esse manco passa mais 3 via prisão. Openstaande boetes. Buta Nee. abrir. Om de gevangenen te bezoeken. Para be visitar prisioneiro não. Lang gestraften, minder lang gestraften. Isso não tem castigo largo, menos castigo. En ik wil getuigen over de vorige keer. Mas ik doe mijn testemunho. Dus ik kwam daar aan Mas chega, en er was eigenlijk niemand om mij te begeleiden. nota tinuende para guiar Ik me. loop alleen naar binnen met mijn gitaartje. Mas kana dentro dentro com minha guitarra. En allemaal van die grote kerels. E tudo é homem grande não. Bandana om het hoofd. Com bandana In de hun hempies cabeça. met die tatoeages. Com tatuagem. En ik voel me al klein. E mas senti-me aqui. Maar ik weet nog een beetje over de achtergrond. Want er zijn lang gestraften. Pero me sabe tique de nang background. Die zitten daar niet zomaar. Een castigo largo. Dus ik kom daar in die ruimte. E mas chega na espaço e Ik spreek geen papiamento. minuto papamento. Dus ik begin maar gewoon mijn gitaar te stemmen. Mas começa a stemmen guitarra. En die jongens werden enthousiast. E muito homem na bira tudo entusiasta. En we gingen samen zingen. E nós começa a cantar junto. Tenminste, zij gingen zingen. De mensen na En ik começa a probeerde ze cantar. een beetje te begeleiden. E me por aqui na um tique. Maar er kwam leven in deze mannen. Pero a vida de homem na aqui. En daarna mocht ik mijn getuigenis E delen. depois me por mijn testemunho. En ik kan er veel over vertellen, maar dit wil ik vertellen. Não também contou para essa que me cabeça. Er was één man en die begon te huilen. Tem homem que começa a chorar. En hij komt naar voren en hij zegt: E ela vem de land e ela bisa. ik heb 30 jaar hier binnen gezeten. Mas sinta que tem 30 anos. Ik heb nooit gehuild hier. Me não chora nunca. En toen kwam het woord van God. E a palavra de Deus sabini. Gemixt met de lofprijs. E mesclar com a alabanza. En er brak iets in deze man. E a quebra algo de meu coração. Hij zei, ik weet niet wat er gebeurt, maar er brak iets in mij. Ik kwam vrij. Me não sabe que sucede, pero algo quebra de mim, mas vira liber. Los van de fysieke gevangenis, Los die parte físico de zat hij prisão. ook in een geestelijke gevangenis. Também estava sentado em prisão espiritual. En daar kwam Jezus voorbij. E não Jesus está passa. En als Jezus voorbij komt, E ora Jesus dan passa. zullen muren wijken. Turcos Muren omgaan. Turcos me se quebra. Muralha me se naam van baixa. Jezus. Em nome de Jesus. Want in 1 Johannes 1 staat Passo tem Juan te para. dat hij het vlees geworden woord is van God. Passobra abira carne palavra de Deus. En in Johannes 14 vers 6 staat, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Ame te caminho de verdade e vida. En Jezus kwam dus naar deze mannen toe. E Jesus sabina e homem na aqui. En weet je, E bosa deze mannen die houden ervan dat er voor hen gebeden wordt. e homem na que gusta para ora kunang. Want ze staan met de rug tegen de muur. Passo nata para ku loma na muralha. Want ze hebben de rock bottom geraakt. Passo mana abaite extremo te abou. Ze hebben geen uitweg meer. No tem mais salida. En vaak is dat het moment E ora de momento nang waar wij kiezen para voor nós de Allerhoogste Heer. para Deus Todo-Poderoso. God kwam
Dios sabini, En hij blies zijn adem in y hem. él supla su rosea. God is goed, amen. Dios está bom, amen. Dus ik in mijn 20 jaar verslaving, crackverslaving, Ami demi binti aya di addiction, heb zitten roken. Je mag harder spelen als je wil. mitawa tahuma, Heb zitten roken, crack zitten roken 20 jaar lang. mitawa tahuma binti aya En largo. degenen die dat kennen, Is een kusa, die weten wat gebeurt als ik alleen maar deze beweging maak. saguta Er was bijna een levensbeweging. Elke dag door. turbia trobe. Dat ging zo. Eta si manera yo stasi. En dan hou je je adem in. Dopo dat in de rosea ding. Zodat die rotzooi ten volle kan werken door je hele lichaam heen. Asine porqueria po pasa door Door de je aderen heen naar je hersenen kruipt. Ardunang tenabo hersenen. En zijn uitwerking niet mist. En zijn uitwerking niet mist. Die komt met een haai in een fles. I botabira hai. En toen kwam ik tot bekering. I asina mabing na conversion. En wat we nu doen dagelijks I lo que mi ta si turdia ta. is Amen. ademen het woord van God. Y hala rosea voor de palabra de Dios. Op deze manier. De die manera aquí. Amen. Ik kan niet zo diep ademen. Amen. Maar zodat het woord van God door je heen, La que palabra de Dios door pasa je door ziel, mi curpa, door door mi je geest alma, kan werken. door mi espíritu. en wanneer je uitademt, adem je de adem van God uit. Y ora Amen. vos saca rosea de Zodat je Dios. leven verspreidt. Door bota ere bota parti vida. Ik heb al die jaren de dood ingeademd. Mita ting hopi aya ta halando En morto dood de uitgeademd. y sacando morto fo. En nu mogen we leven inademen Ando ora que mi po alar vida de en leven y uitademen. saca vida fo. Amen. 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 Als u het ontvangen heeft, geef God een applaus Halleluja. alsjeblieft. Si po Want God is recibi goed. algo de Dios alabanza. This is the era breathe. We gaan samen zingen. This is the era Nos breathe. naman canta junto, this is the air I breathe. En dan op een gegeven moment een kort gebed voor degenen die gebed nodig hebben tussendoor. Y después oración cortico, pues uno que mister, die oración. Eerst in G en dan naar aarde, weten we nog hè? Het is zo heerlijk om Gods adem in te ademen. Zullen we gaan staan ter Dat is ere en een glorie gloedje van zijn paard. grote naam. Pa hala rosea di Dios a En den. samen zingen. La que nos lanta para y pa nos canta junto. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word. Your very word. Spoken to me. And now. I'm desperate for you. And I'm lost without you. This is the air I breathe. Oh, sing my way. This is the air I breathe. Your holy presence. Your holy presence. Living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very
desperate for you. And I'm lost without you. I'm desperate for you. And I'm lost without you. Misschien bent u hier vandaag. Misschien bent u hier vandaag. Por discípulo tá aqui não. En merkt u ook, ik heb rust nodig, ik heb de vrede van God nodig. Bota visa ai, met die mistério sossego de Deus. Ik heb zijn adem nodig. Met die mistério sorocea. Want ik ga maar door en ik ga maar door en ik ga maar Ila door. vai dor e dor e dor. Ik heb zuurstof nodig. Met die mistério oxígeno. We gaan een simpel gebed bidden als het voor u geldt. E nós tá se oração simpel. Dan opent u uw handen, heel eenvoudig. E abre bok manang. Op eenvoudig simpel. Als u adem nodig heeft, Gods adem nodig Se heeft, você mistério rocea de Deus. open uw handen op dit moment. Abre bok manang em momento na En we aqui. gaan ervoor bidden. E nós vamos orar. Heere Jezus, dank u wel. Senhor Jesus, mas já danke. Voor de aanwezigheid, voor de kracht van uw liefde. Die boa presença, door die boa amor, Om niet alleen ons fysiek bij te staan, para doen nos parte maar físico, zeker ook geestelijk. pero também espiritual, bo llena nos. Vul ons met uw adem, Heer. Llena nos com borosea. U ziet er ieder met de handen open, Bota mira turco da manang hapri, opdat we mogen ontvangen uw levensadem. para por haya borosea, bo vida. Opdat we mogen inademen uw levensadem. Para por hala bo oxígeno de vida. En dan weer uitademen uw levensadem. Para por saca borosea de vida. Opdat mensen in onze omgeving Para ende na ronti nos, beïnvloed worden door uw bo wordo levensadem. influenciado door die bo vida. Opgebouwd worden door uw levensadem. Wordo encorajado Gemotiveerd worden door uw levensadem. e por wordo motivado door die Nieuwe kracht borosea. krijgen door uw levensadem. Para a força door die borosea. Nieuw leven krijgen door uw Vida nova levensadem. por haya Senhor door die borosea. Halleluja. Halleluja. U kent het ieder persoonlijk. Zegen Zegen in ieder op ieders persoonlijke manier. Vou conhecer tu rende personalmente, bendicionar cada rende personalmente. In Jezus' machtige Em naam. nome de Jesus. Halleluja. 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 En daar. En nou, And I'm desperate. I'm desperate for you. And I'm lost without you. I'm desperate for you, Jesus, and I'm lost without you. I'm desperate for you. And I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost. I'm lost. I'm lost without you. I'm lost without you, Lord. I'm lost without you. I'm lost without you. Lost without you, Lord. I'm lost without you. Lost without you, Lord. Yeah.
Halleluja. Als u wat Halleluja. ontvangen heeft, zullen we de Heer een grote klap overgeven om wie is. Son Eer en recibido da glorie Dios voor uw grote alabanza, naam. de Dios tremendo y Eer en grande. glorie voor uw grote naam. Aleluia. You deserve the glory. You deserve the glory. You deserve the glory. Por merecer glória, Senhor. Hij is een goede God. En we prijzen u en Oh, loven sí, u wie u Señor. bent. Halleluja. Het wordt in het papiaments gezongen door mijn broeder. Ja. Als hij op adem gekomen is in ieder geval. Por merecer glória e honra, tu nos mandas a vos, Senhor, nos dá adoramos, oh, por merecer glória e honra. Tu nos mandas a vos, Senhor, nos dá adoramos, oh, grande botar ha sido de milagre, não de nenhuma maneira, de maneira, Senhor, grande botar ha sido de milagre, não de nenhuma maneira, sim, Senhor, nenhuma maneira, Senhor, glória e honra. Amen. Tu nos mandas a vos, Senhor, nos dá adoramos, oh, por merecer glória e honra. Sim, Senhor, tu nos mandas a vos, Senhor, nos dá adoramos, oh, grande botar ha sido de milagre, não tinha maneira, Senhor, nenhuma maneira, Senhor, grande botar ha sido de milagre, não tinha maneira, nenhuma maneira, Senhor. You deserve the glory and the honor. Oh yes, Lord. Lord, we lift our hands in worship. As we lift your holy You deserve the glory. You deserve the glory And the honor. and the honor. Lord, we lift our hands in worship. Lord, we lift our hands As we lift your holy name. as we lift your holy. For you are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Niemand is als u, Heer. De única maneira boa, Senhor. Er is geen naam als de naam van Jezus. Não tem nome, maneira nome de Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. For you are great. For you are great. You do miracles so great. miracles so great. There is no one else like you. like you, Lord. There is no one else
like you. For you are great. You are great. You do miracles so great. So great. There is no one else like you. There is no one else like you. Oh, nos alabamos, Dios. We gaan naar officieel het laatste lied. Nos está bijna último pieza Formeel het laatste oficial. lied. Oficial, formal. Maar ik ken broeder Maurice. Ik conoce Rumang Maurice. Hij zegt altijd dat hij heel erg moe is. Sempre te pensa que estava cansado. Maar ook toen we aan het repeteren waren, Ahora que nós estava a wilde praticar hij niet meer stoppen. e não queira stop. Dat is de kracht Esse é van o lofprijzing. poder Amen. do Senhor. Up tempo, we want to see Jesus lifted high. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. That no man might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. That no man might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see. We wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. Wij willen dat Jezus wordt verhoogd, dat Hij uitgezien wordt in ons land. Laat ieder erkennen zal dat Hij de weg en de waarheid is. Wij willen dat Jezus wordt verhoogd, zodat Hij gezien wordt in ons land. En ieder erkennen zal dat Hij de weg en de waarheid is. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in stap voor stap. Stap voor stap wordt land veroverd. Langzaam maar zeker gaan wij door. Elke muur wordt afgebroken. Door gebed vallen ze neer en neer en neer en neer. Wij willen dat Jezus wordt verhoogd, zodat Hij gezien wordt in ons land. Dat ieder erkennen zal dat Hij de weg en de waarheid is. Wij willen dat Jezus wordt verhoogd, dat Hij gezien wordt in ons land. En ieder erkennen zal dat Hij de weg en de waarheid is. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Stap voor stap, stap voor stap wordt land veroverd. Langzaam maar zeker gaan wij door. En de muur wordt afgebroken. Door gebed vallen ze neer en neer en neer en neer. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt. Dat willen wij, in ons land. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd
dat willen wij. Geloven wij dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij. Geloven wij dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij. Geloven wij dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij. Geloven wij dat Jezus verhoogd stap voor stap in ons land. Stap voor stap wordt land veroverd. Langzaamaan zeker gaan wij door. Elke muur wordt afgebroken. Door gebed vallen ze neer en neer en neer en neer. Wij willen dat Jezus wordt verhoogd, zodat hij gezien wordt in ons land. Dat ieder herkennen zal dat hij de weg en de waarheid is. Wij willen dat Jezus wordt verhoogd, zodat hij gezien wordt in ons land. En ieder herkennen zal dat hij de weg en de waarheid is. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dat willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Halleluja, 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 halleluja. Dat willen wij. Dat willen wij. En dat hebben we in ons hart om door te gaan. E se nos coração para nos seguir, Ik denk dat het goed is om af te sluiten. me diga que tá bom para nos ser. En daarna gaan we misschien nog een lied spelen, maar dan bent u vrij om naar huis te gaan. Voelt u zich niet bezwaard als u naar huis gaat. Depois nos tá tocam Dus ik wil u cantica. vragen om te gaan staan. Nos pedi para você lantar Dat we de para. laatste eer aan de Heer geven. Para doen de laatste ofrenda ao Senhor. Voor de formele gedeelte van de lofprijsavond. En wij gaan door tot morgen vroeg, totdat de dienst weer begint. Sabdila, als je mij helpt. Dank u wel, Vader. Dank je, Senhor. Voor de kracht van uw aanwezigheid vanavond. Vai poder de boa presença. Heer, u kent ons hart. Wij willen eigenlijk doorgaan. Senhor, vou conhecer nosso coração, conosco que sigue. Maar u zegt, kom alle tot mij die vermoeid en belast zijn en ik zal je rust. Pero vou visa habilidade, se não conta cansar e carregar, e a melhor do novo paz. Help ons daar ook een discipel in te zijn. Ajuda-nos Gedisciplineerd. para nos portar discípula, digo, Senhor. Vader, opgevuld, aangevuld, gevuld te worden Llena-nos, met uw adem. cuborosea. Heer, om te mogen uitdelen in deze wereld. Uw adem. Deus, para nos para compartilhar saque do mundo. Verfrist, Revivanos, refrescanos. opgewekt. Tá revivar. Dat we een voorbeeld zullen zijn voor de wereld. Que nos porta exemplo para o mundo. En zij zich zullen afvragen, E na lupa na mesa. hoe kan het toch dat jullie zo vrolijk zijn? Comportar como você está sendo contento. Dat jullie zo blij zijn? Mas como você está sendo contento. Dat jullie zo energiek zijn? Como você tem sentindo energia. Terwijl de wereld lijkt in te storten. E que o mundo da maneira cai em outro. Dan zeggen wij dat wij een hoop hebben. E nós sabemos que nós temos esperança. Een levende hoop E esperança viva. die groter is dan onze Que omstandigheden. mais grande está que nos Die groter is dan circunstâncias. onze twijfels. Que mais grande que nos dúvida. Die groter is dan onze strijd. Que está mais grande que nos prueba. We bidden, Heer, voor de mensen hier in deze zaal en thuis. Senhor, tu disse no que tem sala e na casa. Dat ze hebben mogen ontvangen E que não pode receber. wat er nodig was Que o que estava necessário. om gevuld mee te worden in hun hart. Para o rellenado em coração. U bent een God van maatwerk, Vader. Bota Deus grande. U kent ons door en door. Vou conhecer-nos dor em dor. Wij zijn uw kinderen. Nós estamos juntos. Zegen ons op de weg naar huis. Bendicionar-nos caminho para casa. Dank u voor deze Dank je mogelijkheid. para a oportunidade aqui. In Jezus machtige Em naam. nome de Jesus. Halleluja. Aleluia. Amen. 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 God is goed. Amen. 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 Deus está bom. Amen. Ik doe het meestal al van tevoren, maar zullen we elkaar even zegenen? Misschien met een box, met een hand Obviamente, das essa aqui of een primeiro para knikje. nós por bendicionar outro. Ja, Pode ser mooi. com bons. Zegen elkaar even, Abraça Jezus. outro.
Als je nog niet naar huis hoeft, we hebben nog een lied. Rejoice. Se você não quer, não se pés ainda. Aleluia!